ook op die manier een keer aangesproken kunnen worden. Maar nogmaals, dat is al een onderwerp. Het onderwerp orgaandonatie. Waarom durf ik erover te spreken? En dat heeft dan te maken met hoe ik me nu ga voorstellen. Ik ben nogal betrokken al heel veel jaren bij een organisatie die heet Christian Medical Fellowship, mag u vergeten. Maar het is de organisatie in Nederland, de vereniging van artsen en geneeskundestudenten die christen zijn. Wat we doen is, we studeren op allerlei onderwerpen. Wat gebeurt er in de medische wetenschap? Wat gebeurt er in de politiek? Hoe kunnen we er ethisch over nadenken? Hoe praat ik daarover in mijn eigen kerkgemeente? Enzovoorts. Om op die manier niet alleen het medische vak uit te oefenen, maar het ook op een manier te doen die God welgevallig is. En daar kunnen we elkaar dan in scherpen en in bijschaven. Als anesthesist heb ik heel wat keren narcose gegeven, ook bij een operatie die ging over orgaantransplantatie. Dus als er een nier bijvoorbeeld ingeplaatst werd bij iemand bij wie de nier het niet meer goed deden, of een hoornvlies bij iemand die een hoornvlies had dat zelf helemaal troebel was geworden en die het hoornvlies van een ander kreeg, dat heb ik dus heel wat keren meegemaakt en gezien door voor die patiënt te zorgen. Ik ben ook een bepaalde periode actief geweest in wat dan heet een orgaanuitnameteam. Er zijn 3 teams in Nederland. Eén ervan zit in Rotterdam. Daar was ik bij betrokken. En die wordt op afroep, gaat hij naar een ziekenhuis toe, als daar iemand overleden is en als de hele procedure doorlopen is van orgaandonatie. En dat het doorgaat. Nou, rond zo'n orgaandonatie is ook een anesthesist nodig. Dat vinden mensen wel raar, want een anesthesist, het is alleen maar nodig om iemand in slaap te houden en die persoon leeft toch niet meer. Maar rond zo'n procedure gebeurt er veel meer dan, het is niet in slaap houden, maar je moet wel zorgen voor het lichaam wat overleden is, dat het zo goed mogelijk blijft. Want het lichaam van iemand die overleden is, blijft niet zomaar vanzelf goed. Nou, dan kom ik in het verloop van dit uurtje nog wat verder op terug. Want we gaan heel veel dingen bespreken. Ik hoop dat u dat allemaal bij kunt benen, want het is best heel veel. Op de volgende dia, en die kan ik zelf ook aanzetten als het lampje aangaat. En dan zal de technicus waarschijnlijk dat doen. Hier ziet u een heleboel punten die aan bod komen. Het eerste punt is historische feiten. U zult misschien denken van, nou, sla dat maar over. Ga het maar hebben over nu. Maar het vergroot het inzicht als we ook even stilstaan bij, waar komen we vandaan? Hoe lang doen we dit al? En zijn zoal de ontwikkelingen? We zullen het hebben over medische achtergronden. Wat kan er zoal en wat kan er eigenlijk niet? We zullen het ook hebben over de nieuwe wetgeving, wat de voorzitter al aanstipte. We zullen het hebben over dilemma's. Wat is er ingewikkeld aan? We zullen het met name ook hebben over hersendood. Wat is dat? Hoe werkt dat? Klopt dat wel? Want daar zijn een aantal vragen ook over gekomen. We zullen het hebben over, zegt de Bijbel hier misschien iets over? We zullen het hebben over foute ontwikkelingen die er ook zijn in de wereld. Hoe is het in Nederland, hoe is het misschien ook elders? Wil ik toch even bij stilstaan, ook al zal ik het niet uitgebreid doen. En we zullen het ook hebben over emoties. Dat klinkt misschien raar om het over emoties te hebben, maar het onderwerp waar we over praten, zelfs voor mensen die in het ziekenhuis werken en die gewend zijn dit mee te maken en patiënten te begeleiden of familie te begeleiden van een overleden iemand, die zien ook de emotie. Dit is niet daarvan los te maken. Rond overlijden en rond orgaandonatie speelt er meer dan alleen maar het medische, het technische. Dus dat zullen we allemaal bot laten komen. Dan historie. Een paar voorbeelden ervan. Nou staat er bovenaan bloedtransfusie. Misschien denkt u bloedtransfusie, dat is toch niet een orgaan? Maar eigenlijk is bloed van een levend iemand, dan is het een levend iemand, afnemen, bewaren op een bepaalde manier en weer geven aan een ander iemand, is ook een vorm van donatie naar iemand anders toe, van overzet, van transplanteren. Nou, de eerste keer dat het geprobeerd werd, was zo 200 jaar geleden. En dat ging verrassend goed, soms. Het ging ook soms helemaal fout. In die tijd wist men nog helemaal niks, namelijk van bloedgroepen. En bloedgroepen is een van de belangrijkste dingen om veilig, kennis die heb je nodig om het veilige bloed van de een naar de ander te brengen. Om er aan te geven dat er was heel veel studie nodig van bloedgroepen en van andere aspecten van hoe kan je orgaan overbrengen of ook juist niet overbrengen. Hoe doe je dat op een veilige manier?
In 1954, de eerste niertransplantatie van een levende donor. Dus van iemand die leefde, die twee nieren heeft, die het allebei goed deden. Die kon een nier afstaan aan iemand anders die geen goede nieren had. 1954, voor sommigen van u klinkt dat ver weg, voor mij niet, het was mijn geboortejaar. Dus voor mijn idee is dat nog maar als eergisteren. 1966, eerste niertransplantatie met een overleden donor. Dan zult u zeggen, hé, dat is raar, want het onderwerp van vanavond gaat juist over orgaandonatie. En we gaan het heel speciaal hebben over donatie na overlijden. Maar het is soms nog ingewikkelder dan donatie van een levend iemand. Nou, bij een overleden iemand en die nier die dan eruit gehaald wordt om bij een ander te implanteren, zo gaat een orgaantransplantatie, iemand doneert en een ander ontvangt, zo'n nier blijft niet zomaar goed. De celletjes gaan dood of er gaat bloed in klonteren of er gebeuren andere dingen. Dus het is een hele klus om zo'n nier goed te houden. Vervolgens om te zorgen dat die nier in die andere persoon blijft leven en ook niet afgestoten wordt. Nou, dat is een hele ontwikkeling geweest vanaf die jaren, dat is dus nog maar zo'n 50, 60 jaar geleden, om dat mogelijk te maken. Dat was enorm ingewikkeld, waar heel veel medicijnen voor nodig waren om dat in goede banen te leiden. De eerste harttransplantatie, sommigen van u hebben het misschien wel gezien, krantenkoppen waren dat. Ik heb het als tiener gezien. Christian Barnard, Zuid-Afrika. Men dacht, nou, als dat kan, dan kan alles. Nou, dat blijkt ook weer niet zo te zijn. Maar we gingen een beetje denken van, er is blijkbaar geen grens meer aan het menselijk kunnen. We gaan, dit is een dia te ver, wat is medisch mogelijk? Wat is medisch mogelijk? Ik ben blij dat er een technicus is. U kunt het niet zien, maar de technicus zorgt dat het allemaal vanzelf gestroomlijnd wordt vanavond. We praten niet speciaal vanavond over levende donoren, maar dat is eigenlijk een gemis. Want heel veel orgaandonaties kunnen ook met een levende donor gebeuren. Dat kan met van een nier bijvoorbeeld, dat kan zelfs van een lever. Dat is een beetje raar misschien, dat denkt u, want je hebt maar één lever, die kan je dus niet missen. Maar je kan ook een deel van de lever afhalen. Dat is wel een moeilijke operatie, maar het kan. Het gebeurt ook in Nederland. We praten speciaal over een overleden donor. En dan praten we straks wat uitgebreider, dat is moeilijk om uit te leggen, dat er twee situaties zijn rond een overleden donor. We hebben het over iemand die overleden is in de zin van dat de hersenen het niet meer doen, dat we vastgesteld hebben, het lichaam is in veel opzichten nog helemaal goed, dus ook een heleboel organen doen het nog, zoals de organen in de buik, zoals de nieren en de lever en de darm. Maar de persoon zelf zal nooit meer wakker kunnen worden, zal nooit meer zichzelf kunnen zijn, want de hersenen zijn definitief uitgeschakeld omdat ze dood zijn. Dat is de ene situatie. Ik kom er nog op terug om het verder uit te leggen. De andere situatie heeft ook met overlijden te maken, maar dan is het zo dat iemand in het ziekenhuis is, achteruit gaat, geleidelijk aan, stapje voor stapje achteruit gaat qua conditie, en op een gegeven moment het behandelend team vaststelt, de persoon is niet te redden. Wat we ook zullen proberen, het zal niet goed gaan. Er zijn verschillende situaties denkbaar. Het kan bijvoorbeeld zijn na een operatie die goed bedoeld was, maar de ene complicatie volgt de andere complicatie op. En uiteindelijk moet men vaststellen, het gaat niet meer. Het gaat niet meer. Je moet de familie bellen, uitleggen, u ziet het zelf ook, het gaat niet meer. Als die persoon die nu nog niet overleden is, maar niet meer zal herstellen, zelfs niet wakker kan worden, als die persoon verklaard heeft, ik wil donor zijn na mijn dood, dan kan, als de familie daar ook akkoord mee is, alsnog in het werk gezet worden, dat een transplantatieteam ingezeind wordt, ga kijken of de organen goed genoeg zijn om inderdaad die donatie door te zetten. Dan wordt dus expres de behandeling nog even volgehouden met alle kunst en vliegwerk die dat vragen, want het is niet eenvoudig om iemand die eigenlijk al dan zo ver ziek door ziekte aan het overlijden is, goed genoeg te houden om voor orgaandonatie nog te kunnen gebruiken. Ik zeg het met eerbied, maar zo zou je het kunnen zeggen. Dan de vraag, wie kan donor zijn? Kom ik ook nog verder op terug, maar kort gezegd,
Het ligt er een beetje aan iemands conditie. Het ligt er een beetje aan of iemand bepaalde medicijnen nodig heeft. Iemand die bijvoorbeeld een paar keer een hartinfarct gehad heeft, zal niet zijn hart kunnen doneren. Ik bedoel, dat hart is te ziek om aan een ander iemand te kunnen geven. Iemand die een infectie heeft, stel iemand heeft corona, wat in deze tijd speelt. Dan zal zo iemand geen donor kunnen zijn, want je kan niet iemand die een infectie heeft in zijn lichaam, of nou is van een virus, of van een bacterie, of van een schimmel, die kan je niet als donor zien, want je kan niet dan de bacteriën en de virussen mee transplanteren. Dus er is meer over te zeggen, we komen er nog verder op terug. Wie kan een orgaan ontvangen, staat ook op die dia. Wie kan een orgaan ontvangen? Ja, dat is een hele variatie. Kort gezegd komt erop neer, iemand die bepaalde organen mist en daardoor te zwak is, maar tegelijkertijd goed genoeg is qua conditie om zo'n operatie te doorstaan. U kunt zich voorstellen, iemand die waarbij het al heel erg ver achteruit gegaan is. Dat zijn hart zo zwak is, dat hij letterlijk puffend in de stoel zit. Dat hij zegt, maar hij kan niet eens praten omdat hij geen lucht heeft. Omdat het hart zo zwak is. Iemand die zo'n zwak hart heeft, dat hij echt niets anders meer kan dan zitten in de stoel. Nauwelijks zelf naar het toilet kan. En alleen maar door verzorging in leven kan blijven, die is waarschijnlijk te zwak om dan nog naar de operatiekamer te gaan en dan nog eventueel een hart te krijgen van een donor. Ofwel, een orgaantransplantatie, wie kan een donororgaan ontvangen, dat vereist een bepaalde mate van conditie, maar ook een bepaalde mate van het nodig hebben. Nou, dat is de eerste inleiding. De volgende dia. Ik laat de technicus dat even doen, die kan het vast beter dan ik. Eurotransplant, ik noem het heel kort. Dat is een organisatie toevallig in Nederland, die coördineert de orgaandonaties in een aantal landen. Ook Duitsland, ook Oostenrijk. En dat doen ze toevallig in Leiden. En daar wordt er gekeken wie krijgt een orgaan. Wie krijgt voor de nieren als iemand overleden is, die ook orgaandonor wil zijn. Die dat verklaard heeft van tevoren. Zo staat het dan geregistreerd. Dan wordt er gekeken van wie zou in aanmerking komen omdat het matcht. Ik heb iets verteld over bloedgroepen. Nou, bloedgroepen is een factor, maar er zijn andere factoren. Past het? Is er dan een kleine kans op afstoting? Dat is één factor. Wie heeft het hardst nodig? Hoe urgent is het? Wie staat er het langst op de wachtlijst? Uit welk land? Want u kunt zich voorstellen, als er voor heel veel organen komen uit Oostenrijk, dat op een gegeven moment zou er wrijving ontstaan als men zegt, ja, maar al die organen gaan alleen maar naar Nederland. Of alleen maar. Ofwel, er wordt ook gekeken dat het een beetje eerlijke verhouding is tussen de diverse landen. Dat wordt allemaal gedaan in Leiden. Volgende dia, de soorten donatie. Ik ga er nog iets specifieker op in, op dat verschil tussen, nou, niet leverende donor en dode donor. Leverende donor parkeer ik, omdat het wel een belangrijk onderwerp is, maar niet het onderwerp is van vanavond. Maar het idee van hersendood. Wanneer speelt dat bijvoorbeeld? Hersendood is iets wat helaas kan gebeuren, zelfs bij een reanimatie. Stel, iemand heeft een groot hartinfarct, zakt in elkaar. Dat kan tijdens hardlopen zijn, kan ook thuis zijn, kan in zijn slaap zijn. Stel, iemand is in de buurt en begint te reanimeren. Wie weet lukt het. Dat wil zeggen, het lukt om het hart weer op gang te krijgen. Het kan zijn, als het moeilijk is of niet goed gaat, ondanks hulp van de ambulance, een AED die misschien gebruikt wordt met zo'n die een schok kan geven, dat het te lang geduurd heeft dat bloed niet voldoende naar de hersenen ging. En dat dus er geen herstel meer is van de hersenfuncties. Hoe weet je dat? Nou, dat weet je niet direct. Dus meestal wordt zo iemand dan wel naar het ziekenhuis gebracht. Er worden allerlei methoden gebruikt om de hersenen wel te laten herstellen. Er wordt bijvoorbeeld expres gekoeld door een bepaalde Nou, dat is een ingewikkeld verhaal. Maar op een gegeven moment besloten worden, als iemand echt de ogen niet open gaat doen en allerlei reflexen er niet terugkomen, is iemand wel of niet hersendood. Want dan moeten we gewoon stoppen. Dan is namelijk hersendood is dood. Dat klinkt raar, want dan kan iemand zeggen, ja, maar dat hart is weer op gang gekomen. Of de nieren doen het nog wel. Ja, maar als de hersenen het blijven niet meer doen, dan is iemand dus overleden. Hoe hard het ook is. Daar zijn verschillende mogelijkheden voor om het te testen.
Er zijn een aantal vragen over gekomen. Een van de vragen was van, is daar een protocol voor? Ja, er is een protocol voor. Houdt elk ziekenhuis zich eraan? Ja, daar houdt elk ziekenhuis zich aan. Dat is goed geregeld in Nederland. Dat gebeurt echt. Alleen de manier waarop het hersendood wordt vastgesteld, verschilt soms wel wat. Bijvoorbeeld het voorbeeld dat ik net noemde, van iemand die gereanimeerd is, maar het is niet gelukt, want de hersenen zijn blijvend beschadigd, zo ernstig dat iemand hersendood is, dan gebruik je andere testen dan bijvoorbeeld iemand die op de brommer tegen een boom geknald is en ernstig schedelletsel heeft, zodanig dat de hersenen helemaal kapot zijn. Ik kan het niet anders zeggen. U kunt zich voorstellen dat dan de situatie dusdanig anders is, dat je een andere methode gebruikt om de hersendood vast te stellen. In de ene methode gebruik je bijvoorbeeld EEG of reflexen, om de hersenzenuwen, zoals het heet, te testen. Je kan een CT doen, je kan, als er wat overdruk is in de hersenpan, bloeddoorstroming, je kan allerlei dingen meten en vaststellen. De ene methode is geschikter dan de andere methode, afhankelijk van de oorzaak van de hersendood. Als iemand zegt, ja, maar in Engeland doen ze het een beetje anders dan in Nederland, dan klopt dat wel, maar niet omdat er heel veel discussie is onder artsen of dat veel verschil maakt in hoe 100% zeker het is om de hersendood vast te stellen. Daar is geen discussie over. Het is 100% zeker. Dat wil niet zeggen dat het voor de omstanders, voor de familie, heel makkelijk is om te begrijpen. Het is ook ingewikkeld. Zeker als je denkt, van, ja, maar ik voel de huid, die is nog warm. Ik zie de hartslag, die is er nog. Hoe moet het dan? Dat is hersendood. Ik vertel het zo uitgebreid omdat er veel vragen over waren. Iets anders is als iemand medisch opgegeven is. Hoe gaat het dan? Iemand is dan dus nog niet overleden, maar gaat overlijden. Dan is er de volgende situatie. Ik vertel het kort, maar ik weet dat in ziekenhuizen waar het gebeurt, het dan heel uitvoerig besproken wordt en doorgepraat wordt met de familie, dat ze begrijpen wat er gebeurt in welke volgorde. Als iemand niet kansloos is, iemand kan niet behandeld worden meer en iemand zal dus overlijden, maar hij is donor volgens het register. Of hij is niet donor volgens het register, maar de familie zegt, volgens ons zou je dat gewild hebben, wij geven toestemming ervoor. Wat gebeurt er dan? Dan wordt op een gegeven moment door het eerste transplantatieteam ingeseind, ga kijken of de organen goed genoeg zijn. Er wordt een bloedonderzoek gedaan, er worden misschien foto's gemaakt, er wordt misschien een bepaalde echo, nou, enzovoorts. Allerlei dingen worden gedaan om goed te kijken, is het voor bepaalde patiënten van waarde. Daarna wordt afgesproken, laat dan het team om de organen uit te nemen ook in het ziekenhuis komen en wachten tot het overlijden. En dan wordt bewust dan pas gestopt met de apparaten. Dan zal iemand overlijden. Wanneer? Er wordt gewacht tot het hart stilstaat. Dus de beademing wordt gestopt, de andere medicijnen worden gestopt, dan gaat de bloeddruk opeens alle kanten op. Iemand zal op een gegeven moment overlijden omdat het hart stilstaat. Dan wordt op de klok gekeken, 5 minuten. Dat is wettelijk vastgelegd, daar hebben artsen in meegedacht. We doen het bij een heel ernstig ziek iemand en toch, we gaan niet wachten op de hartstilstand. We wachten op de hartstilstand plus 5 minuten. Dan zitten we niet aan de patiënt. We doen niks. Pas na die 5 minuten stellen we, dat noemen we het moment van de dood. En dan pas wordt het lichaam van de, dan is het inmiddels een overleden iemand, naar de operatiekamer gebracht. Dan het lichaam opengemaakt en de organen uitgenomen waarover de toestemming verleend was. Nou, het is een ingewikkeld verhaal. Zo ingewikkeld dat meestal als het familie overkomt dat dit gebeurt, dat het niet 1 keer verteld wordt, maar een paar keer uitgelegd wordt. Zo gaan we doen en die doet dit en die doet dat. Een aantal cijfers op de volgende dia om te zeggen, waar gaat het eigenlijk over? Nou, in Nederland, dit zijn cijfers uit Nederland en ik heb ze uit 2018 genomen, want die kon ik snel vinden. Er gebeuren ongeveer 1000 transplantaties per jaar. 1000 per jaar. En dat gebeurt, de donaties worden gedaan door uitnameteams. Ik heb ook in zo'n team gefunctioneerd een tijdje vanuit Rotterdam. En zo is er ook in Nijmegen en Groningen zo'n uitnameteam. Nou, dan kunt u hier zien op de dia hoeveel keer een hart uitgenomen werd. Nou, als u kijkt, eigenlijk vind ik het per saldo niet heel veel.
Als je ziet hoeveel aandacht eraan gegeven wordt en hoeveel mensen er op een donorregister vermeld staan, zijn het toch maar weinig keren dat het gebeurt. Waarom is dat zo? Mensen denken soms van, als ik op een donorregister sta, gemeld, ik heb mezelf aangemeld, dan zal het waarschijnlijk ook zo zijn dat ik dus een keer mijn organen inlever. Dat is me zelden zo. Het moet echt zijn dat iemand in het ziekenhuis overlijdt door een ziekte die niet met een infectie te maken heeft, die niet met kanker te maken heeft, met uitzaaiingen, die niet, nou, enzo, dan pas zou zoiets ook kunnen gebeuren. En daarom zijn deze getallen relatief laag in Nederland en overal trouwens. Als we kijken naar de wachtlijst op de volgende dia, kijken of het mij nu lukt, dat lukt mij. Dan ziet u, het zijn patiënten die op een hart wachten, op een lever. Nou, denk van, dat is een kille lijst van cijfers. Dat lijkt het ook zo, maar de situaties zijn best verschillend voor de een of voor de ander. Ik noemde iets over het hart. Dat zijn stuk voor stuk patiënten die te maken hebben niet met hartfalen, zoals sommigen van u in deze kerkgemeente ook zullen hebben, dat ze gewoon rustig aan moeten doen, snel dikke enkels hebben enzovoorts, plaspilletjes nodig hebben. Nee, die hebben zo'n ernstig hartfalen dat ze de deur niet meer uitkomen. Dat ze heel weinig kunnen doen. Dat het op de grens zit van, kan ik nog met die kortademigheid erbij. Bij een leverziekte, iemand die wacht op een levertransplantatie, dan is een lever zo ziek, dan zal iemand in de loop van waarschijnlijk weken kunnen overlijden. Want zonder een lever die voldoende functioneert, het hoeft niet zo top te zijn, maar als je maar zodanig functioneert, dan is er geen, dan kan iemand niet mee leven. Het valt me op dat soms ook in een kerkgemeente anders gedacht wordt als iemand iets meegemaakt heeft. Ik was in een gemeente in Amersfoort, een jongerengroep, tieners. En die had zo'n eigen idee over orgaandonatie en transplantatie. Maar er was op een gegeven moment, toen ik kwam, een paar weken ervoor, was een jonge vrouw uit hun gemeente, of in ieder geval die kwam daar vaak om te zingen, muziek te maken. Die had een leverontsteking gekregen, een ernstige leverontsteking, en de lever was doodgegaan. En ze lag nu op de IC, net na een transplantatie. Zij had het geluk dat er net in die regio vanuit transplant Leiden een lever was aangemeld die een match had bij haar, die paste. Ze had die lever gekregen en toen ik die spreekbeurt hield voor hun op die zondagochtend, toen lag ze nog op de IC te wachten of die lever het zou gaan doen. Ik heb later bericht gekregen dat die lever het is gaan doen en niet afgestoten is. Kan je je voorstellen, als zo'n jonge groep dit meegemaakt heeft, deze vrouw die ons zo vaak met muziek heeft geholpen, zo ernstig ziek, onverwacht, en gered door die levertransplantatie. Voor hun was er geen discussie. Wat mooi dat het kan. Wat mooi dat het mogelijk is. Hoe ingewikkeld het ook. En hoe verdrietig het overlijden ook van de persoon die de donor was. Nou, dat over een lever. Over een nier staat erbij. Mensen denken ook zo, ja, een niertransplantatie. Ja, maar je hebt toch dialyse? Dialyse, is dat mooi? Het is ook mooi. Want die bestaat ook pas sinds, zeg, de jaren 50, 60 of zo, dat we goede dialyseapparatuur hebben. Maar ik weet niet of u mensen kent die aan de dialyse moeten. Dat betekent 2 of 3 keer per week naar het ziekenhuis. Urenlang aan zo'n apparaat liggen. En dan word je zodanig schoongespoeld door die dialyse, dat je bloed te schoon is. En dan voel je dus niet lekker. En dan ga je naar huis en langzaam, omdat het nier niets goed doen, gaan die bepaalde gifstoffen zich weer ophopen, totdat het weer zodanig is dat je weer moe voelt en slecht humeur hebt en jeuk misschien ook en andere klachten die bij niervergiftiging horen. Ofwel, je bent nooit lekker. Je bent nooit goed. Dus dialyse doet het eventjes, maar een gewone nier krijgen die je doet, dat is een ander leven. Dus iemand die een nier krijgt en de transplantatie slaagt, het leven is compleet veranderd van zo iemand. We gaan door naar de volgende dia. Nou, eigenlijk heb ik al een paar dingen verteld over de mogelijkheden die er zijn, wat wel en niet kan. En omdat ik graag een paar dingen ook wil bespreken, sluit ik erbij. Toch nog iets, u ziet ook over dia. We hebben het over organen die gedoneerd kunnen worden, maar er zijn ook mogelijkheden om huid te doneren. Huid, dan zeg je, dat is een raar orgaan om mee te transplanteren. Maar bijvoorbeeld in het brandwondencentrum
is, komen soms patiënten die zoveel verbranding hebben, zo uitgebreid, dan wordt inderdaad hun eigen huid stukje voor stukje getransporteerd tot het weer gaat allemaal. Maar soms is het zo uitgebreid dat tijdelijk huid van een donor gebruikt kan worden om te overbruggen. Dus daar wordt huid voor gebruikt. Zo wordt ook botweefsel gebruikt bij bepaalde moeilijke operaties van de heup of van de rug, waarbij versteviging nodig is. Daar kan botweefsel voor gebruikt worden. Hoornvlies. Ook, ik noem expres deze voorbeelden. Ze vallen niet zo op als een orgaan. Het is ook minder spannend, het uitnemen van zo'n weefsel van de huid of van het hoornvlies van het oog. Want er zit minder tijdsdruk bij. Als het gaat om de nieren, ik vertelde net over het snel naar de operatiekamer moeten na overlijden, heeft te maken dat organen snel achteruit gaan als ze niet goed behandeld worden en weer in een levend lichaam komen. Dat geldt voor huid of bot of hoornvlies veel minder. Dat is niet zo spannend. Orgaandonatie gebeurt in het ziekenhuis, maar is iemand donor volgens het register en overlijdt thuis, dan is het denkbaar dat iemand alsnog naar het ziekenhuis gaat om deze weefsels te doneren. Dat kan nog, want dan is die tijdsdruk veel minder groot. We gaan het over wetgeving hebben volgende jaar. We hebben al een wet en die is helemaal niet zo slecht. Die bestaat al heel wat jaren in Nederland en er zijn allerlei dingen is er goed in geregeld. Er is bijvoorbeeld in geregeld dat je mag doneren, je mag bloed geven, je mag je nieren afstaan na je dood, maar niet voor geld. Je zou zeggen, oh ja, dat vinden wij eigenlijk wel normaal. In Nederland vinden we het normaal. Dat is in sommige delen van de wereld heel anders. Zelfs in Amerika, Verenigde Staten, daar zijn donoren van bloed, die verdienen er geld mee. Ik ben blij dat het in Nederland niet zo is. Want je selecteert niet per se de beste donoren uit. In Amerika heb je veel kans dat iemand om drugs te kunnen kopen, donor is van bloed. Want hoe kom ik anders aan geld? En het zijn niet de meest gezonde mensen. En het geldt ook voor de misstanden rond het verkopen van organen. We komen er straks nog even op terug, als het gaat over andere landen. Dat is geregeld. Wat helemaal goed is in de huidige wet, en ook in de nieuwe wet trouwens, is dat het behandelend team en het transplantatieteam zijn gescheiden. Het transplantatieteam komt pas in beeld. Die mag pas nadenken over organen om eventueel mee te nemen naar iemand die erop zit te wachten. Als het behandelend team zegt, oké. Het behandelend team heeft de lead tot het eind toe. Dat vind ik heel goed. Dan kan er dus geen sprake van zijn dat er dubbele agenda's zijn. Want al zou het transplantatieteam heel graag nu iemand helpen met die longen, want er zit iemand nu op te wachten, anders. Het behandelend team blijft zeggen, zolang het mijn patiënt is, ga ik erover. En zolang de patiënt een kans heeft, ga ik erover. Geen discussie. En dat is in de wet zo geregeld. En u moet van me aannemen, ik heb heel wat jaren in het ziekenhuis rondgelopen. Hier is ook geen discussie over. Het behandelende team is de baas. Wat gaat er wel veranderen in de wet? Wat gaat veranderen is het volgende. Ik kan het eigenlijk het beste uitleggen door de volgende dia. Daar staat namelijk in uitgelegd, nog één dia verder eigenlijk, heb ik een tekeningetje van gemaakt. U ziet hier hoeveel mensen zich hebben geregistreerd bij het donorregister. Groen is dat mensen zeggen ja, die hebben zich gemeld bij het donorregister en gezegd ja, ik ben donor. Of voor een heleboel, je kan ook per orgaan aangeven wel, niet. Maar goed, in principe ja. Een aantal, heel veel mensen ook, hebben bij het donorregister aangegeven, ik wil geen donor zijn. Als ik overlijd, hoef er niet over gepraat te worden, ik ben geen, kan je dus aangeven. Dus ook mensen zeggen ja, wat ik er ook van denken moet, ik zou het liever dan aan mijn echtgenoot overlaten. Of aan mijn familie, of aan een goede vriend, want die weet hoe ik in het leven sta, en die weet hoe ik denk en die vertrouw ik er toe. Dat kan je aangeven, dat beslist een ander. Als je niks aangegeven hebt in het donorregister, heb je nooit aangemeld met ja of nee of ander, dan is het dus die grijze informatie. Op dit moment in Nederland zijn het de meesten. De meeste mensen hebben niks ingevuld. Ik weet het niet van u, maar dat is zo in Nederland. Wat verandert er in 1 juli? Volgende plaatje. Degenen die niks ingevuld hebben, die worden beschouwd als
donor. Ofwel, hier gaat iets van uit. Als u zegt, ik heb eigenlijk daar wel wat over te vinden zelf, dan is het extra reden om het donorregister op te zoeken en uw keuze, uw eigen keuze, ook kenbaar te maken. Ik zal zo meteen uitleggen hoe dat werkt. Is dit een goed idee, dat mensen hier niks verklaard hebben, dat ze dus per definitie een donor zijn? Nou, ik hoor bij een politieke richting, ChristenUnie, die daar niet voor is. Die heeft ook tegengestemd. SGP heeft ook tegengestemd. Maar de meerderheid van de Tweede Kamer, daarna de Eerste Kamer, heeft voorgestemd. En nu denk ik, ja, nu dit de regeling is, moeten we het ermee doen. Voorheen zou ik niet zo stellig gezegd hebben van, maak uw keuze bekend en vul zo'n register in. Nu heb ik daar wel meer reden voor. Om zelf te bepalen, wil ik in het groene vak, in het rode vak of in het paarse vak. En hoe werkt dat? Dat is de volgende dia. Je kan je inloggen op de betreffende website met je DigiD en je vult in de keuze, ik geef wel toestemming, niet of een ander. En de volgende dia. Je kan zelfs, als je zegt, ik wil niet alle organen, kan je zelfs per orgaan zeggen, wel botweefsel, maar niet mijn hart, wel mijn... Je kan het zo wild maken als je wil. Een vraag kwam, ja, maar als ik het ingevuld heb, ik denk een week later of een jaar later, maar ik denk er anders over. Je kan het per dag veranderen. Je kan het per dag, kan je opnieuw inloggen en zeggen, ik heb er nog eens over nagedacht, ik denk er anders over. Zo simpel is het. En wat veel mensen niet weten is, het donorregister is al open vanaf 12 jaar. Iemand van 12 jaar mag al aangeven of die donor wil zijn of niet. Alleen de ouders mogen het altijd overroelen, want vanaf 16 jaar is iemand in Nederland gerechtigd om zijn eigen keus te maken, ook buiten zijn ouders om. Dus een beetje ingewikkeld. Dus vanaf 12 jaar mag je er wat over zeggen en vanaf 16 jaar ben je zelfstandig erin. Dat is ingewikkeld, want veel mensen worden op hun 18e op dit moment aangeschreven met een formuliertje in de bus. Denk erover na. Heel veel mensen met rijbewijs, denk erover na. Er zijn verschillende leeftijden over. Dit is de situatie die de nieuwe wet betekent. En dan de volgende dia. Hersendood. Wat moeten we daarover denken? Dat brengt nog een keer terug het onderscheid. Ik herhaal het een beetje, maar voor het begrip is het misschien belangrijk. Ook omdat er bijvoorbeeld een vraag binnenkwam. Iemand was hartdood verklaard. Dat woord bestaat eigenlijk niet. Dan zeg je, ja, iemand kan het wel zo gezegd hebben om proberen iets uit te leggen. Maar als het hart stilstaat, dan is het hart niet per se dood. Want het kan zomaar zijn door bijvoorbeeld te defibrilleren of door hartmassage te doen en dat op de goede manier te doen en daarmee dat het hart weer gaat kloppen. Met een goed ritme of een niet goed ritme en door medicijnen weer wel. Ofwel, het hart is namelijk ook als het stilstaat niet gelijk dood in de zin dat het niet meer op gang te krijgen is. Geldt voor de nieren ook. Als de nieren geen bloed krijgen, dan gaat het geleidelijk aan in functie achteruit. Maar het gaat, dat duurt best lang. Dat is niet een kwestie van een paar minuten. Dat gaat veel langer overheen. Bij de hersenen is het heel anders. De hersenen is echt heel kritiek. Als de hersenen geen bloed krijgen, of bloed krijgen zonder zuurstof op een gegeven moment, als de hartmassage te lang duurt zonder dat er ook zuurstof bij zit, ja, dan is de schade heel ernstig en groot. En dan is het van belang om te kijken van, is dat nog te redden? Is hersendood echt dood? Dat is een ingewikkelde vraag om een aantal vragen. Mensen, het is moeilijk ook te begrijpen. Hoe kan je nou uit een dood lichaam levende organen halen? Dat klinkt zo tegenstrijdig. Dat is ook voor ons, dat is ook moeilijk te begrijpen. Behalve dan op de manier zoals ik het net uitgelegd heb. Is die 5 minuten genoeg? Stel, we kiezen dus voor die andere soort van overlijden, gecontroleerd overlijden. Want we willen kijken of daarna de organen nog te gebruiken zijn. Dan blijkt trouwens wel eens dat het hart zo lang blijft kloppen, dat we dachten, ja, het ging zo lang door. Nu weten we zeker, want het klopt namelijk wel heel lang door, met een frequentie niet zoals wij nu hebben van 60 of 80 of 100 keer per minuut, maar bijvoorbeeld 10 keer per minuut of 6 keer per minuut. Dan weten we, ja, dan is de hartslag, de bloedcirculatie zo zwak, dan kan je dat wel een half uur gaan aankijken
om daarna op die 5 minuten te wachten. Maar dan weten we dat de bloedstroom zo slecht geworden is van alle organen, dan wordt er toch de hele donatieprocedure afgeblazen. En het transplantatieteam wat al klaar stond, ik heb er ook bij gehoord, ik heb meegemaakt, dat ik op de operatiekamer stond te wachten om de organen uit te gaan nemen. En op een gegeven moment kregen we een belletje van de IC. Het duurt te lang, niet omdat wij niet willen wachten, maar omdat het daarmee de organen te ver achteruit gegaan zijn om nog een zinvolle donatie te doen. Andere ethische dilemma's op de volgende dia. Kunnen zomaar alle organen op dezelfde manier wel getransporteerd worden? Wat vinden we er eigenlijk van? Nou, stel je zou hersenen kunnen transplanteren. Dat klinkt helemaal tegenstrijdig. We hebben het net over hersendood gehad. Zenuwweefsel, daar zullen veel mensen van vinden, juist christenen ook, dat is zodanig vast aan de persoon, daar is geen sprake van. Maar er is nog iets anders. Dat gebeurt in Nederland helemaal niet. Maar er zijn een paar gevallen van aangezichtstransplantatie geweest. Ik kan me voorstellen dat iemand zegt, ja, maar dat is zodanig, ook al is het dan maar huid en spier en bloedvaatjes van ja, dat gezicht, maar het is zodanig herkenbaar vast aan de persoon die we gekend hebben, dat lijkt me ondenkbaar om dat te doneren aan iemand anders. Want dan lijkt het toch alsof die persoon rondloopt. Ik geef toe, het is een emotie, maar het is wel een emotie, denk ik, voor heel veel mensen zou kunnen gelden. En dat is ook de achtergrond, dat voor bepaalde organen het ook meer of minder geldt. Sommige mensen hebben het idee, dit was ook een van de vragen die via de Scriba binnenkwam. Ja, maar sommige het is ook raar om een orgaan van een ander mee met je te dragen. Ik heb eens iemand horen zeggen, ja, maar ik zou het met name erg vinden als ik wist dat die persoon misdaden had begaan. Dan heb ik misschien wel de nier van een misdadiger in mijn lichaam die ik dan mee moet dragen. Daar moet ik toch niet aan denken dat het zo gaat. Ik vind het wat magisch denken om op die manier te praten over de functie van een orgaan in het lichaam van de ontvanger. Maar als het voor de persoon in kwestie die moet beslissen speelt, meenemen natuurlijk in de registratie. Moeilijker is het om de levensstijl. Sommigen zeggen, ja, maar iemand die zijn hele leven veel gerookt heeft, nou, die hoeft niet mijn longen te krijgen na mijn overlijden, want die heeft eigen schuld. Of iemand die heel veel alcohol gedronken heeft, ondanks alle waarschuwingen, en zijn lever is, hoeft mijn leven. Weet u, in de medische wereld wordt zo niet gekeken. Artsen, die zien wel de invloed natuurlijk van levensstijl en van gedrag op gezondheid. Maar ze gaan niet om die reden mensen uitselecteren. Dat hoort niet bij het artsenvak. Ook omdat het iets oneerlijks heeft. Want waarom is iemand gaan roken? Waarom is iemand gaan drinken? We weten daar wel alle details van. Wij gaan ook niet in onze kerkgemeente mensen als een fariseer beoordelen op uiterlijke feiten, zonder te details weten van iemands achtergrond. We mogen iemand wel aanspreken, maar we gaan iemand niet veroordelen. Dat is niet wat ons past. Een ander punt is wederkerigheid. Dat vind ik een gevoelig punt. Ik hoop dat ik het niet zo scherp stel dat u zich beoordeeld voelt, wat ik nu ga zeggen. Maar het valt op dat meer christenen, veel meer christenen, zouden wel een orgaan willen ontvangen, dan dat ze zich geregistreerd hebben als donor. En dat is een denkertje. Is het helemaal fair om wel eventueel een nier te willen ontvangen? Als je weet, mijn nier doet niet goed meer, en die dialyse is ook zowat, maar niet jezelf te registreren om eventueel na je overlijden donor te zijn van diezelfde organen die je dan niet meer nodig hebt. Dat is iets om over na te denken. Dat is een aspect die misschien voor sommigen van u weinig argumentatiekracht hebben, maar het is om over door te denken, want het is wel onderzocht in Nederland dat het onder christenen wel zo is. Volgende punt. Bijbelse uitgangspunten. Ik ga hier niet nu een theologische verhandeling houden, want ik zie al, we zijn al 3 kwartier onderweg en we proberen om 9 uur af te ronden. Wat ik zelf wel een helpend bijbelgedeelte vind, is wat staat in 1 Korinthe 6, vers 19. Daar staat dat, weet u niet dat uw lichaam een tempel is van de Heilige Geest? Uw lichaam is een tempel van de Heilige Geest, die u van God ontvangen heeft. En dat u niet van uzelf bent.
sinds het, wat heeft dat met orgaandonatie te maken? Voor mij is het een aansporing om goed voor mijn lichaam te zorgen. Dat in de eerste plaats. Ik wil goed voor mijn lichaam zorgen, want het is een geschenk van God aan mij. Om goed mee te doen in deze wereld. Bij leven. Maar misschien kan het ook zo zijn dat mijn lichaam mij gegeven is om zelfs goed mee te kunnen doen na mijn overlijden. In ieder geval is het zo, ik ben niet van mijzelf in de zin van, ik heb talenten gekregen door mijn lichaam bij, door het feit dat ik kan praten, dat ik hier met de auto heen kon rijden. In deze lege kerk dan wel, maar ik ben er toch gekomen. Dat zijn talenten die ik graag aan God wil geven. Het zou een reden kunnen zijn om ook te kijken van, is ook orgaandonatie een vorm van een talent wat te geven is. Ik heb al gezegd, voorzitter, dat ik nog een paar rare situaties wil benoemen. De volgende dia is dat, iets over bijvoorbeeld handel. Handel in organen. Misschien heeft u wel eens van gehoord, maar er bestaan zogenaamde kidney tours. Kidney is nier. Nier tours. Er zijn mensen die hebben zoveel geld, dat ze zeggen, nou, ik wacht het niet af of ik ooit in aanmerking kom voor een orgaan. Zoals een nier. Ik koop het. Bijvoorbeeld Saoedische sheiks, die zijn niet van plan om zich aan te melden bij een ziekenhuis om het op de nier af te wachten. Die kopen een orgaan. En dat is een wereld, er is een handel in de wereld. Er zijn organen die handelen erin. Pakistan is zo'n land, India, China op grote schaal. China is het zelf zo, dat niet alleen mensen die krijgen niet zomaar geld ervoor. Het is zelfs een vorm van veroordeling met de dood. Dat mensen die om wat voor reden ook maar in de gevangenis komen, volgens Chinees recht, die lopen het risico dat hun organen uitgenomen worden en verkocht worden. Dat is een gruwelijk iets. Dat is al jaren bekend. Dat weet Amnesty. Dat zijn misstanden. Over Pakistan vind ik zelf ingewikkeld. Want wij vinden het normaal in Nederland, met onze huidige wetgeving, dat je verkoopt bloed niet bij de bloedbank. Je verkoopt niet nieren van je overleden vrouw als die overleden is. En het zegt van, dat doen wij niet. Maar stel, je hebt twee goede nieren. En het ziekenhuis zegt, we kunnen uw nier kopen. En u krijgt er zoveel roepie voor. En we kunnen uw kinderen naar school. En anders niet. Wat doe je dan? Dat is een dilemma. Het feit dat armoede in deze wereld maakt dat mensen voor dat soort keuzes gesteld worden, vind ik heel erg pijnlijk. En daar wordt dan door dokters aan meegewerkt. Maar hier op de foto zie je een aantal mannen op rij staan met allemaal een grote litteken. Daar is een nier weggehaald. Ofwel, rond dit soort mooie zaken van orgaantransplantatie bestaan ook trieste situaties en misdadige situaties. De volgende dia is een, vind ik ook belangrijk om iets over te zeggen. Namelijk dat ook emoties meespelen. Ik verwijs graag naar de website van de NPV, de Nederlandse Patiëntenvereniging. Daar worden een heleboel zaken rond orgaandonatie uitgelegd. Die hebben ze speciaal helemaal opgebouwd met het oog op de nieuwe wet waar de voorzitter over sprak per 1 juli. Dus er is zelfs een keuzewijzer bij, dat je kan je registreren en dan kan je informatie lezen en dan kan je vragen beantwoorden en dan word je stap voor stap word je geholpen tot je eigen keuzes. Heeft de Nederlandse Patiëntenvereniging mooi gemaakt. Hebben ze ook een intensive care arts uit Zwolle bij betrokken. Hebben ze ook mij bij betrokken. Ik heb ook stukjes film ingesproken. Alles bij elkaar, heel veel informatie. Doe je niet in één avond. Daar heb je meer tijd voor nodig. Maar dan heb je een grondige afweging van alle informatie. Een van de dingen die daar ook staat op de website terecht is emotie. Want je praat over orgaandonatie, dat is spannend en raar en het is een wereldje in het ziekenhuis dat anders is. Je praat over intensive care met lampjes en lichtjes en een psh, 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 van die beademingsapparaten die bezig zijn. En je praat over het overlijden van iemand. Het afscheid wat er misschien wel onverwacht is. Misschien wel van een kind die gevaarlijk zonder helm op dingen gedaan heeft. En nu moet je opeens over zoiets nadenken. Dat hoort er allemaal bij. Emoties moeten meegewogen worden. Dus bij eerlijke voorlichting over orgaandonatie hoort ook aandacht voor dit aspect. Of het nou is de dokter in het ziekenhuis, of de pastor die hierin meedenkt, of de ouderling die op bezoek gaat en hier advies wil geven.
Dit is een van de belangrijke aspecten die ook aan bod moeten komen. Ik vind, voorzitter, dat we heel veel zaken besproken hebben. En ik ga kijken of ik een aantal vragen nog overgeslagen heb die er nog aan bod mogen komen. Het valt me op trouwens. Er zijn een aantal vragen gekomen waarin een zekere mate van de dia mag eventueel uit. Die hebben we niet per se meer nodig. Waar de enige wantrouwen in doorklinkt van, ja, die dokters, die kunnen ook misschien maar zomaar wat doen, wat misschien helemaal niet gecontroleerd wordt. Ik heb geprobeerd door uit te leggen dat ik in het ziekenhuis gewerkt heb en ook in zo'n orgaanuitnameteam gewerkt heb, dat ik zelf denk dat de wetgeving in Nederland, ook al is die keus dan voor mensen van SGP en ChristenUniehuizen niet geweldig, maar nu dat die wet wel gehouden wordt. Daar is geen discussie over. En je kan het een raar idee vinden, orgaantransplantatie. En je kan het moeilijk te begrijpen vinden, hersendood. Maar er is wel over nagedacht. Vragen als, ja, maar stel iemand, ik heb wel eens een verhaal gelezen, krijg dan een opmerking van iemand van, dat iemand ging uitreden, terwijl, en dan zag hij dat er gereanimeerd werd. Zie je wel, dus klopt niet hersendood. Weet je, zolang iemand niet overleden is, kan iemand dus wel degelijk die verschijnselen hebben. Als je dan later bij wakker wordt dat, ja, ik heb dit meegemaakt, dat meegemaakt, dan zijn dat belevenissen die tellen, maar zijn ze dan ook de realiteit of zijn het hallucinaties geweest? Neem maar aan dat iemand die op een intensive care is, of iemand die gereanimeerd wordt, ook mensen nu met corona, die nu op de intensive care liggen, dat is een heel moeilijke behandeling. Deze mensen maken op dit moment ook misschien wel hallucinaties mee, of een delier of compleet in de war zijn, niet snappen wat er gaande is, als ze te licht onder narcose zijn, in plaats van weer meer in slaap gemaakt worden. Dat wil niet zeggen dat ze alles wat ze meemaken en horen, klopt. Dat is trouwens heel belangrijk rond corona, daar praten we nu vandaag niet over. Maar mensen die herstellen van zo'n IC-behandeling, die hebben ook heel wat te verstouwen. Niet alleen lichamelijk, maar ook wat ze meegemaakt hebben. Ze hebben best psychologisch een en ander meegemaakt. Een van de mensen die wat vroeger rond hersendood, ja, maar lichaamstemperatuur is toch belangrijk, want als iemand, klopt, maar dat hoort allemaal bij het protocol. Want inderdaad, iemands lichaam is afgekoeld tot 32 graden of verder laag, die kan je niet op dezelfde manier testen op hersendood als iemand die gewoon boven de 32 graden is, of zoals wij, 37 graden is. Of de invloed van medicijnen, als iemand zich vergiftigd heeft, dan reageert hij ook anders. Dan is iemand niet hersendood, maar door de medicijnen die hij geslikt heeft, door zijn vergiftiging, kan hij niet meer zo. Ofwel, natuurlijk wordt daar rekening mee gehouden. Er waren nogal wat vragen die waren in de toon van, ik vind dat dit, met een lege kerk, voorzitter, kunnen we niet in discussie gaan. Het zal ook niet gauw mijn bedoeling zijn, en het zal een ziekenhuisdokter ook niet gauw doen als u ermee te maken heeft, die zal niet in discussie gaan. Want als u een opvatting heeft van u gewoon zegt, ja, maar zo vind ik het gewoon, en zo voel ik het gewoon, dan heeft u daar recht op. Hoeft u niet overboord te zetten. Het kan zijn, als u informatie gaat verzamelen, zoals bij de NPV-website, dat u aan het denken gezet wordt, en dat u ook anders gaat denken hierover. Het allerbelangrijkste vind ik dan, praat er ook over met je geliefden. Als je hierover nadenkt en als je keuzes wil maken, is het wel zo natuurlijk, ben je bijvoorbeeld een kerel van 18, vertel het je ouders. Ben je een getrouwd iemand van 50, bespreek het met je vrouw. Ik bedoel, natuurlijk moet je het juist dit soort dingen ook bespreken. Ja, niet elke dag. Dat is een beetje raar om elke dag erover te praten. Maar bespreek het wel op het moment dat het nodig is. Ja, maar die informatie van de overheid, die klopt misschien helemaal niet. Die is niet volledig. Was een van de vraagstellers. Dat is denk ik een opvatting. Ik denk niet dat het klopt. Ik denk dat het wel degelijk zo is. Dat de overheid heel veel moeite doet om rond de procedures dingen uit te leggen. Ja, maar zeg je dat? Ja, maar ze laten niet je ruiken hoe het is op een IC. Nee, dat niet. Dat is ook niet over te brengen via een website of met plaatjes. Je laat niet zien hoe het is om iemand op de eerste hulp te zien met een schedeltrauma. Ja, dat zouden ook afschuwelijke beelden zijn. Zo beeld je het niet af. Maar dat is niet om informatie te verstoppen of weg te moffelen of oneerlijk te zijn.
maar om het wel draaglijk en begrijpelijk over te brengen. Dat we er allemaal onze eigen keuze in kunnen maken. Misschien mag ik met deze stelling afsluiten, voorzitter, en dan geef ik u het woord terug. Rond orgaandonatie spelen er heel veel dilemma's. En een aantal hebben we aan bod laten komen vanavond. Dan bedankt voor de aandacht daarvoor en bedankt ook voor de uitnodiging om daar wat over te mogen vertellen. Er zijn heel veel dilemma's. Maar het feit dat het ingewikkeld is, moet denk ik geen reden zijn om er niet mee te maken te willen hebben. Om er niet over na te willen denken. Dat kan conservatief en veilig lijken. Maar om te zeggen van, omdat het ingewikkeld is, wil ik er niks mee te maken hebben, is wel een erg makkelijke weg die ik persoonlijk niet wil gaan.